En in de studio binnen nou 2 gasten ongescoot, werd ik mij in peteersel over de bijzondere theaterjoen in de Skiersteens van Veewarden. Op die 23 april stem namelijk 2 grote namen uit de Frieske toneelwereld in de Skiersteens. Jan Arends en Marijke Geertsma. Met haar een theaterlezing van tekstboeken tot voorstelling nemen ze die mij efter de schermen van het meidje van theater. Verwacht je geen droege lezing, maar wel een jong vol verhalen, humor en een kijk in het creatieve proces. Van het eerste idee om het moment dat het doek opgaat. Welkom Jan, Marijke. Mooi dat je hem er binnen. Ja, mooi. Hij heeft het mooi verteld. Ja. Nou, dankjewel. Ja, dat is het. Want je zit al meer dan 50 hier in het vak. Ja. En wat maakt het dat theatermeidje van Jim altijd nog zo mooi is? Nou, Marijke? Nou, waarom zal het zo mooi is? Omdat het een creatief proces is. En wij doen het maar zien twaan. Dus wij beginnen bij een idee. En uiteindelijk spelen ze de laatste voorstelling. En dit tussenin daar zit een wereld aan werk. Maar ook een wereld van dingen. Want het is zo prachtig. Dat soms is het een idee. En dan uiteindelijk dat het uitviest, dan kent zo'n idee helemaal groeien. Komen er dingen bij, gaan er dingen wordt het groter, wordt het volslaan. Kerst woest zeggen. Ja, en gebeurt het ook wel eens dat er een beginidee is en dat het creatieve proces in werking stelt dat eigenlijk het eerste idee al in een prullenbak leidt en dat je hem eindigt met een heel naai iets? Gebeurt dat ook wel? Nou, wel bij het maken van een script. Want wij maken zelf vaak de scripts of we bewerken een boek of we hebben een idee en dan gaan we interviews houden. We hebben bijvoorbeeld, ik was een voorstelling maken, Sterk Staaltje. Dat ging over al je verhalen in heel Friesland. Dan is de hele provincie terug. 2 plakken per gemeente en dan al die sterke verhalen. Het hoeft net weer te wijzen, zijn we dan. En daar hebben we een voorstelling van de mooiste, maar dan heb je de saffelste versie. Eerst, dan denk je, het gaat al over hetzelfde. En dan moeten we makkelijk over praten van, nou hebben we het over liegerij, nou hebben we het over stergeval, nou hebben we het over humor. En in de midden staan. Ja. Is het wat? Dus dan rubriceert of de verhaal van de dokter of de verhaal van Stern en hoe dat proces is. Dus ja, dat is de saffelste versie soms. Dus ja. De maar achtste versie. Is het basisidee bloed voor besteden alleen. Ja. Dat we dan uitwerken en dan wordt het soms wel eens wat oors dan dat je in eerste instantie denken. Ja, want pak je hem altijd actuele thema's? Weet je hem iets wat mij willen of is het soms echt van nou, dat had dus interesse, nou, dus daar doeken we in. Wij willen vooral meestelijke emotie dingen doen. Dus een Fries is ik een beetje sentimenteel soms. Hè? En op het gevoel werk je. En we moet ik luisteren kennen, erop is het dan. Maar je moet zich bij de beelig pakken. Dus we moeten altijd een soort mix hebben van tragicomisch eigenlijk. Ja, het is net altijd dat het zo actueel is in die zin. Politiek actueel of zo. Maar het bloedt natuurlijk hoe het een mens is. En hoe het hem ontwikkelt. En hoe het mensen zich verhouden. Dat bloedt eigenlijk altijd actueel. Omdat mensen er binnen en mensen bestaan blijven. Ja. En nou een lezing, dus oors als wat je hem went binnen. Ja. Wat wil je hem de meesten mee aan? Nou, wist je wat het is? Wij komen vaak dat mensen, dan zit ze in de cel en dan is een voorstelling van u. En dan zit ze een oor in van geweldig. Of ze zeggen, nou hoor ik, maar dat wat oor is. Dus ze sjoggen alleen nog het eindproduct. En toen kwamen we erachter dat mensen het soms heel interessant vinden om te weten van script tot voorstelling. De kleding en de decor en de regisseur en hoe mag je een rol leren en wat kom je uit zien. En we nemen al attributen mooi om te vertellen van Sasa. Dit heb ik wel eens broekt. En toen bleek dat mensen dat geweldig vinden. Ja. Plus hele leuke anekdotes van, wij binnen in de 70 jaren nog begonnen. Doen we theater, daar hebben we eerst bij spelen, weer heel amateuristisch nog. Nou hebben we de gekste dingen mooi maken, wist wel. En dan vertellen we op die jong hele leuke, verrassende anekdotes. Ja, en is er ook ruimte voor reactie uit het publiek of tips? Van... Absoluut, tips, vragen, alles. Ze mogen alles vrij behalve het salaris, hè? Dat hoor je net te weten. Maar ze mogen alles vrij. Ja. En je hebt een hele sterke band met Friesland, de Frieske taal. Ja. Hoe belangrijk is dat in je werk? Ja, dat is het belangrijkste, want dat is het vervoermiddel. Of hoe was het zeggen? Dat is de taal
die we broeken. Dus naaierstik, daar zit toevallig snitsels in. Omdat dat gaat over een echtpaar dat 60 jaar getrouwd is. En zij wennet die snits en praat snekers als ze elkaar treffen. En dan neemt er haar mij naar Jisselm op het dokken. Dus zij zei, nou, dat wil je net eens lezen. Want zij is natuurlijk hartstikke snekers. Ja. Dus zij begint in het snekers, verder in de voorstelling gewoon in het Fries. En zij bloot wel de hele tijd snitsers praten. Nee. Als zij gaat mij in Ja. Jisselm, als je met snekers kom je net verder als snits. Dus in Jisselm, zij praten ik gewoon Fries. Maar Ja. wij zijn gewoon Fries. Je dream in het Fries. Ik weet nog wel, ik ben begonnen met dat ik eens een briefje schreef van wilt u mij morgen vroeg 6 uur roepen? Want even hoe ik uitziekje. En toen dacht ik weer met u is Fries en ik ben Fries en u die moet het vertalen. Oh Jan wilde meneer 6 uur aan. Dan zeg ik hem wel even roepen. Ik denk, waarom doe ik dat net in het Fries? En zo ben ik gewoon Fries te schreeuwen. Ja. Ga ik maar weer even roepen. Het is ook emotie natuurlijk. Ja. Hè? Natuurlijk, ja. Het is waard je binnen. Hè? Ja, Ja. precies. Ja. En als wij schreeuwen zelf stikken en we vertalen ik stikken of oerzetten, elkaar zeggen. En als je derde man een gang binnen, denk je, oh ja, dat is nog een mooi Fries woord. En dan zie je weer naar een mooie Friese uitdrukkingen. En de taal is natuurlijk rijk. En dat is natuurlijk geweldig om dat te broeken. Ja, nou ik het wel. Dit wordt een hele mooie lezing. Waar mensen reageren kunnen. En Juist. nou, je hebt genoeg verhaal te vertellen. Ja. Na zo'n lange ervaring. En ze komen erachter dat het net alleen een spieling is, maar dat het ik nou wat oorzien houdt. Oké. Waar kunnen mensen meer informatie vinden en binnen elkaar te krijgen? Of is dat onderdoor? Ja, dat gaat een beetje boet nu om. Het is van de skiersteens. En die hebben u boekt om zo maar te zeggen. Van kan je bij u komen. Dus dat gaat via de skiersteens. Maar ik denk dat je hem altijd aan de doorkomen kennen. Ja. Ja, dus het is net zo dat de meesten daar dat het uitverkocht is. Nee, of zo. dat Dus is dat het kan maar meesten- gewoon. Ja. Ja, het meest kunnen joggen op skiersteensveenwoorden.nl. Ja. Ik denk dat ze dan heel eind komen. Ja. En als ze meer over u weten willen, dat is www.jmtheaterwerk in het Fries. Hè? JM, Jan en Marijke, theaterwerk.nl. Nou, Jan Arends en Marijke Geertsma, dank voor je komst naar de studio. Een heel soort succes en een protte willen Dank u wel. onkomende, even zien wat wiet, ik maar weer. Tongensje. Tongensje Ja. weer. Ja, in de skiersteens te Veenwouden. Nou, mooi Ja. dat we hier in wijzen mochten. Dank je wel. Geweldig. Gradien.